Vandaag zit je bij het circus. Wat heb jij met het circus? Ja, tot aan vandaag doe ik nog niets. Maar vanaf vandaag ik ga mijn eerste circus act doen. Dus ik ben heel benieuwd. Ben je vroeger als klein kind vaak naar het circus gegaan? Val eigenlijk wel mee. Ik vond het wel leuk, maar niet dat ik het plat liep. Nee, eigenlijk niet. Niet echt. Op televisie vond ik het leuker. Vond ik mooi genoeg. En wat vond je dan zo leuk? Vond je dan de acts juist leuk? Vond je dat het acrobaat leuk of clowns? De clowns en ja, eigenlijk iets wat er veel te weinig bij het circus zit. Dat is iets met apen. Ik ben helemaal gek van apen. Vroeger, waar ik woonde, hadden de mensen, een paar straten verder bij mij, hadden een aapje in een kooi. Toen mocht dat nog. En als ik naar school ging, ging ik altijd even langs hem. En dan ging ik met een snoepje voor hem staan en dat pikte hij dan. Ik was helemaal gek van die aap. Dus ik heb altijd gezegd, ik zou best ooit een keer een aap willen hebben, maar het mag niet. Ik zoek een meisje, gaat goed. Wordt goed opgepakt. We hopen deze week dat hij de top 100 binnenhuppelt. En hij wordt goed ontvangen, ja. Ik ben er blij mee. En er is nog geen clip. We zijn er nog even druk over doende. Daar hebben we het er net al over gehad. En ja, afwachten. Het gaat in ieder geval goed. Het is natuurlijk nog vers, hij is net uit. En ja, we kunnen niet meer dan duimen en hopen. Maar in het land pakken ze hem heel goed op. Ja, we hebben natuurlijk sowieso de mazzel dat we binnen zijn gehuppeld bij de Tros. Door de overwinning met die talentenjacht. En nu sta ik over 2 weken op Tros Muziekfeest in Breda. Ja, dat zijn hele leuke klussen. Echt hele leuke klussen. Ik ben blij dat ik erbij zit. Gaan we dit jaar nog op schaatsen? Ik weet het niet of we nog gaan schaatsen. Nou, mijn schaatstalent is niet zo. Dus ik denk dat ik beter mijn schoenen aan kan houden.